Mr. Pebble Banger. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Kijkers, ik heet je van harte welkom. Ik ben vandaag hier met de heer Mike Nerkus. En we hebben vandaag dus ook heel wat topics die wij zullen behandelen. Maar voor we verder gaan, meneer Mike, hoe gaat het met u? Het gaat rustig nu. Toch? Laat me de mensen in binnen- en buitenland groeten. Toch? Mijn brada Dada verjaardag. Dada, big up, take you big up, we versteren. God bless you, isabi toch? Maar trabigi brada sama takodi dat na meo toch adi faberi yang mimiti isabi toch braso srefi waka mooi visi isabi toch take you big up ook toe toch ik heb na peme gua keki dat pena Alfons Kerk mo op G vrienden dat pe altijd als al jaren soms door ik was doen op si contactori Kate ik groet je dag Kate. Ja, weet je, de komende zondag zie je me zeker. En het was maar, ze altijd het takje, ik groet iedereen behalve haar. Melissa Piqué, ik groet je. Melissa Piqué van Flora B, ik groet je. Zo, voor de rest, het gaat. Gado Gimadei, ik heb de dag gezien, de zon schijnt mooi. Toch? Het weer is rustig, dus het gaat. En hier zijn we op Cultuur TV. En hier zijn we op Cultuur TV. Yes. Meneer Mike, afgelopen zaterdag was de crematie van de heer Desiree Delano Bouterse. Kunt u ons heel snel in het kort vertellen hoe uw ervaring was al deze jaren met de heer Bouterse? Voordat ik daarop ga, wil ik de samenleving bedanken voor hun medeleven. Toch, voor hun attentie. Toch, uit de grond van mijn hart dank ik u allen die attentie hebben getoond. Toch, en ook de hardwerkende mensen binnen de partij die eigenlijk de Singing-Unity en alles rondom de crematie vanaf het begin de ochtend. Ja. Toch thuis bij meneer Bouterse na de crematie wat ze hebben gedaan. Toch, al die speciaal de verpleegkundigen van Slans, toch? De paar van de NP-leden die daar zo voor het gebouw stonden, toch? Wil ik ook bedanken. De brandweer wil ik bedanken, toch? Ook de mensen van Nationaal Leger die bij de poort stonden, ook van mij een hartgrondige dank. Toch? Ook de mensen die langs de straat stonden, toch? Hartelijk dank voor uw medeliefde, toch? En het heeft
je hebt allemaal bewezen hoe groot de heer Bouterse was en wat hij allemaal heeft betekend voor dit land. Van de grond van mijn hart dank ik u allen. Toch? En God bless you all. Om terug te komen, mijn ervaring, het was een eer voor mij om te werken onder deze Nederlandse Bouterse. Ik heb veel van hem geleerd. Ik ken hem sinds de jaren 90. Als jonge die ben jong. Maar de mooiste klik die hij en ik hebben gemaakt was in Nikeri. Was pas deze. Toch, waren we in Nikeri en toen wat hij me wilde vertellen door, ja. En dan vertelde hij een verhaal en ik zei tegen hem, boy, maar dit leek op het gedicht De Tuinman en de Dood. Ja, weet je. Toen begon hij te lachen, maar dat is abasa dat toe. Ik zei, maar dat ja. En dan begon ik het op te zeggen, hè. Want ik heb dat gedicht geleerd van mijn grootvader. Want die bij jongen daar, we hebben dat leren kennen. Ken dit soort gedichten niet? Ja, weet je, dat heb ik dan een paar beleving. Dus toen ik het begon op te zeggen, dan ongeveer middenin, dan begon hij ook mee te doen, waardoor we het gedicht samen hebben opgezegd naar het einde. Toch? En dat was een hele mooie klik, een hele mooie band. En vandaag is het dag. En ik heb dan veel geleerd, toch? Veel vaderlandsliefde geleerd, veel van Suriname gezien, door zijn ondersteuning heb ik veel van Suriname gezien, veel mogen meemaken, veel mogen leren. En ik ben hem echt dankbaar daarvoor en ik ben trots op hem tot nu toe, toch? Voor de legacy, toch, dat hij achtergelaten heeft voor Suriname. Ook sterkte aan zijn echtgenoten en zijn kinderen en zijn kleinkinderen, toch, van mij toe. Toch? Ik wil speciaal meneer Ramon Abrahams bedanken voor de organisatie, toch? En nog alle andere mensen van mij, Glenn Dest, allemaal de Takugan Tangi, toch, voor de organisatie, toch? En ik wil een speciale big-up geven naar Romano Meriba, toch? Die een uitmuntende speech heeft gehouden in Oseer, toch? Voordat meneer Bouterse werd gecremeerd. Dus that's it, toch? En we gaan voort en de legacy voortzetten en gezamenlijk als één partij. Toch? En we gaan het bautisme programmeren. Ja. Maar u bent ook natuurlijk ex-DC geweest. Ik ben nog steeds districtscommissaris, maar zonder district. Oh. Maar wanneer je als districtscommissaris benoemd wordt, is het voor het leven. Voor het leven, oké. Ja, inderdaad. Maar als u nu kijkt naar het werk dat wordt verricht door de andere DC's. Dus toen u nog DC, u was DC, u had een post. Toen ik nog in functie was. Ja, dan was het anders. U zag van hoe de dingen zijn en hoe de dingen in elkaar zitten. Maar als u nu kijkt, er zijn heel veel problemen in het land. Maar de meeste problemen worden dus niet opgelost. Ze blijven gewoon zo. Het is jammer, maar de huidige collega DC's, zoals we het zo zeggen, die hebben eigenlijk het werk niet begrepen. Ze hebben het werk niet begrepen, ze hebben de decentralisatiegedachte niet begrepen, ze hebben het bestuurlijke niet begrepen en ze hebben hun hele functie niet begrepen. En ze weten niet eens dat, volgens mij weet ik wat het is, dat ze 21 taken en bevoegdheden, basistaken en bevoegdheden hebben. En het is jammer dat ze niet eens weten dat wat hun reikwijdte is en wat hun bevoegdheid is. En binnen welk stramien ze hun werk moeten uitvoeren. Maar ja, het is al bijna het einde van de termijn. Dus hoe ga je kankatriboom krom trekken? Even kort zeggen. Ja, maar er is ook de laatste tijd hebben we gezien een jugu-jugu. Toch? Een gepraat tussen de NDP, de ABOP, de VHP. Laat me dat even direct zeggen. Toch? Als de huidige voorzitter, mevrouw Simons, toch? Je hebt ook met haar gesproken, we hebben allemaal gesproken. Laten we het één keer duidelijk zeggen. Nee, sorry, jullie hebben het land verpest. De ABOP
de VAP, de NPS en de Pekjailenhoer hebben het land verpest. Zij hebben het land in deze situatie gezet. Als je dat bij de krant gisteren gelezen, deze regering gaat 2025 in met een staatsschuld van 100 miljoen. En toen bouwden ze 100 miljard. 100 miljard. En toen bouwden ze weg, was het 4 miljard. Dus Olibi meer. Olibi meer rustig. Toch? Want deze mannen, alles van hun is gestoeid op leugens, toch? En verdraaiingen. Toch? Kijk, de president gaat naar Asiana om daar reis te geven enzovoort. Toch? Hij moet zich schamen. Toch? Want zijn ministerie van Sociale Zaken is soep met balletjes. Toch? Toch? De mensen moeten ervoor zorgen dat de subsidie naar Asiana gaat. Toch? Waardoor die mensen niet in die situatie te gaan zeggen komen. Je maakt dus maar pina, toch? Dat je gewoon voor je alleen ziet dat ik geweldig. Toch? Nee toch? Maar ik denk... Boudes was de enige president die naar Tepo is gegaan. Toch? Wama tapa kabinet van man. Toch? I is everywhere. Toch? Wama tapa kabinet van man. Takatori. Toch? Pam, allemaal logo aan Tepo. Maar begeren, jullie kunnen Boudes niet evenaren. Ga het niet proberen, doe je eigen ding, alles is een nonsens. Dan houden we rekening dat je niet weet en dat je nonsens doet. Ja, weet je? Maar probeer Boudes niet te evenaren. Ook jou, bravo. You no do. You no man. Ja, no volksleider, nooit jouw tromming. En je no dit toe. Ja, kom bij tegen je nu de. Hoor is er bezig naar een man, toch? Sa heer die te vergadering met city, toch? We zijn vergadering 12 man aan mij kon die rekenen in voor 40 plus. Ja, hoor is er bezig aan alleen man dat. Ja, toch? Hoor is er bezig aan sati, zoeken van je op je edit, van je hoor je daar loopt toe dadelijk, wat rectificeer kon. Maar zoals u net aangaf over sociale zaken, er zijn heel wat problemen zoals moneykartas die de mensen niet kunnen krijgen. Luister nou. Basoka, dat was alles was ik kan krijgen toen deze man overname. Heb je dit verloedering niet gezien? Wat is er met onderwijs gebeurd? Ja. En nu op de valreep komt er onderminister waarvan de broertje een jongen is. Die gaat nu onderwijs regelen. De Ori is al een probleem. Nu geef je Ori extra probleem. Ja, weet je, dat is weer de van de mindset. Is dat weer? Maar hey, is een zootje. Is een zootje. Kijk, Amoxie zit al 4,5 jaar. En nu pas gaat het licht in het hoofd van de president schijnen dat Amoxie niet goed is. Nu pas. Nu pas ziet hij het licht in zijn eigen tunnel. Dat Amoxie niet goed is. Dus we beginnen aan de man zeggen. Deze mannen zijn luisteren naar mijn woorden, maar zien niet om naar mijn daden. Ja, weet je. Deze mannen zijn duidelijk een beeld van verziektheid. Is dat weer? Daarom winnen dat voor misschien eenmaal allemaal bij me kwasteren voor zijn gebouwd dat we lezen naar militair ziekenhuis. Laat hij het afbouwen, toch? Laat hij ervoor zorgen dat er 4 mooie bedden zijn. Toch? Want dan, weet je dat, Bibas kan joinen man, toch? Ragobasin kan joinen man. Donc, suma adif LVV kan joinen man, ja weet je, adif Fatangwaka, adif volgens gezondheid, ja kan de man wana maar bij, want hij is een beetje te jong. Dat de man sapota mana wel gedag A en adif OW was de teacher van de land. Is dat weet je, dat is een probleem met hè? Ja weet je. Maar als we kijken naar Abob zelf, Abob heeft ook een clinch met de VHP, ook nu met de PL. Is het een ongoing thing van de Abob als ze niet kunnen samenwerken? Hoe wat niet bij elkaar hoort, gaat niet bij elkaar blijven, mijn vriend. Wat niet bij elkaar hoort, gaat niet bij elkaar blijven. Ik moet rekening. Is dat toch? Nou, forceer Sandem aan doen. Toch? En voorzitter, dat is wat dat next morgen wordt dat voorzitter voor Abob. Wat mi baraman 26 mei 2020 mi baraman daar maar kon op is. Mi baring. Maar de bewaar je, dus de slagen van de sweep krijgt hij zo met die gepresenteerd. Ja. Dus mijn gaat met de man. Alleen vecht iedereen nu om boter zijn na te apen.
Laat die man rustig rusten. Laat de NDP die man zijn legacy voortzetten. Ja. Toch? Laten we aangeven dat wij, laat me het zo zeggen. De NDP kan voor ontwikkeling zorgen. De NDP kan ervoor zorgen dat het ministerie van Onderwijs op een adequate manier wordt gedraaid, zodat het onderwijsniveau op een bepaald hoog niveau komt. De NDP gaat ervoor zorgen dat justitie toch, beter gaat functioneren, waarbij het Openbaar Ministerie, zeker het Openbaar Ministerie en delen van de rechterlijke macht, een grondige revisie moeten hebben. De NDP gaat ervoor zorgen dat vanuit het ministerie van Openbare Werken wegbehuurlijk infrastructuur op de juiste manier wordt aangepakt en kwalitatief goed. En voor de tijd, zodat wanneer de regens of wanneer andere dingen aanbreken, dat mensen geen last van hebben. Toch? De NDP gaat ervoor zorgen dat volksgezondheid, toch? En dat hebben we ook al gedaan door de jaren, dat volksgezondheid op een beter niveau gaat komen. Toch? Zodat het wegtrekken van verpleegend personeel en doktoren en artsen en chirurgen toch, wat tot nul wordt gebracht. Toch? En dat wij dan weer toch, de plek krijgen en hoger dan de plek gaan dat wij al hadden wat volksgezondheid betreft. Dat zijn de doelen die we moeten hebben voor het land. Toch? We moeten kijken hoe gaan we dan de industrieën beter organiseren. Toch? Brunswijk zit al 6 begin zit hij met gewoon ordening. Toch? Niets kan hij ordenen. Toch? Trouwens, zij is ook niets. Ja, dus bij begin zijn we dat. Dus dit soort dingen moet je eigenlijk niet over praten, omdat het verloren tijd is. Deze mannen zijn verloren tijd. Die mannen hebben er tijd aan gehad om alles te kunnen doen voor de samenleving. Ze hebben er niets van gebakken. Toch? Nu komt de minister van Financiën komt uitleggen. Ik zag de ene grappenmaker ook nog die is op tv daarbij achter het nieuws een heleboel dingen uitleggen. Vanmorgen nog bij ABC. Nu, Bim Lagaidin, je hebt niets meer, hè, Bo. Dus is er niet meer, hè. Ga je nu iets anders zoeken om te creëren, om weer een paar leugens te fabriceren om verder te gaan. Dus die mannen hebben niets meer. Toch? En die mannen komen met leugens en die mannen proberen hun leugens toch, eigenlijk leven te geven. Toch? Maar de bevolking waarschuwen om niet meer te gaan in de leugens. En we weten dat na de manifestatie van de begrafenis, met de crematie van onze erevoorzitter, dat men dingen gaat proberen te creëren en gaat proberen te stoken en leugens gaat proberen te fabriceren met behulp van het Openbaar Ministerie en van de politie. We weten het. Toch? We weten het. Toch? Maar we zijn er ook op voorbereid. Toch? Want nooit negofara. Leo nakpanya altijd. Je ziet maar van je nakpanya de voor afjaren. Dus we zien Lego door de laatste 6 maanden nakpanya mogen tragen. Dus mogen beter de rustig. Je rond die termijn af. Begin. Behalve dat hij shame en scandal in de family heeft. Ik bedoel van no dit. If Rishano gaat op een lijst voor VAP. En ama knap onder Chan. Ama is mogen stemmen op Chan. Want Rishano is dat tenminste geloofwaardig. En hij weet dat hij een probleem heeft. Want schoonvader is ouder dan vader. Schoonvader mogen ogen, mogen pa. En stiefmoeder naar een dochter is 3 soort wat de mogen jong. Je weet dus, ik libo rustig in Asani. Je weet toch. Dus kom naar taxani. Samino aan taki. Je weet toch. Het is een stelletje grappenmakers bij elkaar. Maar wat is de reden dat iedereen de heer Bouterse wil nadoen? Is het ook om zo'n volkseer te krijgen? Of wat is het precies? Wanneer? Hè? Want dus van bij Takasan laatst doet dat. Waarom doen ze hem na? Is het om zo'n geweldige staatseer te krijgen of volkseer? Wat is de reden precies? Het is niet gegeven aan elke geest toch? Die een lichaam belichaamt toch? Om zich zo te presenteren. Toch? Toch? Het is een gave geweest van de creator van het universum. Laat dat duidelijk zijn. Toch? En deze grote zielen komen met een
een traject, toch? Om grote groepen aan mensen, toch, te leren, toch, hoe zij met elkaar moeten omgaan. Toch, hoe zij gezamenlijk bezig moeten zijn. Dus grote geestesbouters, hè, die komen op de wereld, toch, om de zoveel tijd, toch, om de samenleving waarin ze geboren worden, toch, eigenlijk tot grotere hoogte te brengen. Geestelijk, lichamelijk, fysiek, toch? En financieel op elke manier op grote hoogte te brengen. Dus ze gaan de mensen bij elkaar brengen, toch? Ongeacht ras, kleur, van waar je ook afkomst enzovoort. Ze gaan de mensen tot één brengen als één bevolking. Omdat we allemaal, alle mensen één zijn. Toch? Ze gaan zich daarop toeleggen. Ze gaan zich toeleggen op de ontwikkeling, de geestelijke, toch? En de fysieke ontwikkeling van de mens. Toch? En dat is een gegeven waarmee deze grote geesten komen. Toch? En Teuno Abi ayeye adenki, toch? Nogo doe, toch? Want je gaat naar Panya. Dus dat is voor Brunswick en Chan. Kijk, Chan heeft geprobeerd in 2019, 2018, 19, 2020 bouten na te doen. Kijk wat het resultaat is met het land vandaag aan de dag. Kijk wat het resultaat is. Kijk hoe het hele land naar hem kijkt nou. Brunswick is nu ook bezig zo. Dan had hij Brassa die organiseren voor zijn eigen groep. Laat hij. Zielig. Het is een zielige vertoning wat je daar zo ziet. Dan heb je Bronto die eerst Brunswick de schuld gaf en nu geeft hij Chan de schuld. Het is ook een zielige vertoning. Het is een alleen zielige vertoning. De NPS schuift in een hok en dan heb je een bakker daar. Die de rest begint aan te vallen. Zij ziekelingen bij elkaar. Zou je druk maken. We moeten als land moeten we het nieuw geboren bij het heen gaan van de Bouterse is het Boutisme geboren. De nieuwe ideologie. Wij als Surinamers moeten dat aanhouden. Hand in hand, zij aan zij, schouder aan schouder, samen bezig zijn voor de ontwikkeling van het land. Het maakt niet uit waar jij ook vandaan kwam, en hoe jij ook eruit ziet. Ben jij in Suriname geboren, je boekombate Bergja, moeten wij als Surinamers samen gaan. Het heeft geen zin meer zoals enkele doen alsof ze buitenlanders zijn. Kijk, nu is er een andere idioterie waarmee Nederland nu wil komen om Chan een beetje te helpen. Dat mensen die voor 75 zijn geboren, die kunnen een verblijfsvergunning krijgen in Nederland en je moet dat zo'n tijd nog in te dienen enzovoort. Is op een foto zorg om te kijken om een gedeelte van het land leeg te laten lopen, zodat Chan meer stemmen kan krijgen. Zijn zieke dingen, hè? Want als je naar Nederland gaat, je bent al, als je voor 75 geboren bent, dan moet je daarbij in de buurt van 50 jaar. Wat ga je nog doen in Nederland? Soort roko yogo feni. Peo roko, peo bowie pension op, fire bowie also op, fire doen. Het is gewoon weer een leugen, een mist voorhouden voor mensen, om ze in de mist te sturen. Want je hebt nog steeds bepaalde mensen die eigenlijk, wat jammer genoeg vanaf de jaren 80, eigenlijk gelen om naar Nederland te gaan. Niet als je naar daar gaat, daar is geen roze gloed en maneschijn, zoals men zegt. Brada, Suriname is nu op een keerpunt waarbij wij daadwerkelijk als Surinamers tot onszelf moeten komen en gezamenlijk de onderwijssector, de medische sector, de veiligheid, de industrie, de landbouw, de visserij, gezamenlijk moeten we elkaar nu gaan ondersteunen om op het punt van ontwikkeling te komen. Kijk, de Guyanese zijn in, als ik het goed heb, 2007, 2006 zijn ze hier gekomen om te leren van Suriname hoe wij rijst planten. We waren al op 90.000 hectare. Bij de wisseling van de wacht toen Chan overnam van Bouterse, waren we op
60.000 hectare planten. Vandaag aan de dag heeft die man ontwikkeling gebracht, toch? En we zijn op nog nauwelijks 15.000 of 16.000 hectare. Dat is de ontwikkeling. Dus de ontwikkeling in achteruitgang. Toch? Dat is gebeurd. Hoeveel mensen, toch? Toch? Wat kon je kopen met 100 SLD tijdens de regering Bouterse en tijdens die geweldige Chan nu met Brunswick aan zijn zijde, die geweldige koning? Wat kan je kopen? Ja. Ja. Nu gaan ze pakketten verdelen, dan gaan ze dat doen. Maar de man kost boter, die boter bij ons zo goed is wat een praatpakket. Nou, je zegt ook een praatpakket. Ja. Je zegt ook een praatpakket toch? Je longo Asiano, dat je maar alleen naar wet alisi, de man nyawa, in het chafogo, in het chagruntu, toch? Waloma in die praktijk aan monitor, de man hoofd toch, om een miljoen de man habito. De man nama sponsor Asiana na gruntu na meti, toch? Maar nee, je chafe tot een pakje alisi, dat de man nyama wet alisi wang, toch? Na ngapchi water lek Brunswick betegi desma, mek de nya alisi aan water, toch? Dat yo, dat enanga president. Egonya beef, toch? Nanga pork belly. Ja toch? Dat ding. Maar meneer Nerkens, er is ook een ja, ik zou zeggen, geruchten, hè? Geruchten gaande. Dat ik ben naar Nieuw Suriname en ik denk deze positie dat ik ga NDP. Wat pistoor dat jongen? Ik weet niet, ik heb het al zo lang gezegd. Nooit meer bij de Nieuw Suriname. Toch? En John, tegen de man lazy dat nooit meer bij de Nieuw Suriname. Dat staat er weer in het bak. Dat niet dat je bij kon je. Toch? Dat altijd bij de NDP. Tegen de man ook. Toch? En tegen Sikiman, zie, toch? Sa heer die zei de nee tapu zei wegi in de fasanti. Toch? Tegen man, toch? Meka maar de veel rustig. Toch? Want ik weet dat hij nu moeite heeft om rechtop te staan. Want allemaal bij Piki Soppen naar Futures Capsalon. Dus ik kan maar even ernstig onderwijl me in de morgen. Toch? Want we weten allemaal dat Viro dan ook schimmels weghaalt. Is dat toch? Dus laten we elkaar even rustig houden. Toch? En houden jullie je bezig. Toch? Na een man, sa mislei unu charungo dape, sa herde en die rekening in voor 40 bus. Toch? Dus moet even rustig daarbij. Is dat toch? Undu sani, libi mi naar NDP, naar de trouw met rust. Laten wij het werk doen voor de samenleving. Toch? Als jullie daar zo zijn gaan, toch? En enkele van jullie hebben een trauma, toch? Dan moeten jullie gaan dealen met jullie trauma. Is dat toch? Want dat ding begint me nu danig te hinderen. En ik wil geen dingen zeggen die ik niet wil zeggen. Toch? Dus dat van Nieuw Suriname is van 15 jaar terug. Toch? Bepaalde mensen die er nu over klagen, toch, wisten niet eens, toch, wat is dat de man bij Piki Sopo. Is dat toch? Dat die dat deed dat de man kon openen voor. Je was er niet eens bij, hou je mond. Is dat toch? Ik heb geen ruzie met geen van ze. Toch? Ik heb geen ruzie. Als zij ruzie met me willen hebben, is hun zaak. Ik heb geen ruzie met niemand. Mina always toch universal peace met programmeer. Ik geef het gewoon. En ik heb wel één ding, ik was aan de hinder die motaki. En als je daarna boos wil worden, is je zaak. Als je niet boos wil worden, is je zaak. Toch, ik blijf goed op je. Als jij niet goed op me zijn, is het voor jou. Ja, en nou, als je kijkt naar verkiezingen, we gaan nou. Ja. De NDP, sowieso gaan ze sterk de verkiezingen in. Maar als we kijken, het land zit echt in een put. Schulden, criminaliteit, heel wat problemen. Denkt u dat de NDP dus dit alles weer terug kan draaien, dus goed kan krijgen? Want het zijn grote problemen binnen ons land. De NDP, sinds in hun pre-fase, heeft altijd veerkracht getoond. Ja. En heeft getoond voor de samenleving en voor Suriname op te komen en voor Suriname te werken. Als je nou maar kijkt naar asfalteren van wegen, huizenbouw, stimuleren van productie en zo. Kijk, para-industrie, is dat para-industrie.
Waarbij de tegels werden gemaakt. Ja. Glas en zuur, borden glazen. Fernandes softflessen werden daar gemaakt. De bierflessen van Pablo Bier werden daar gemaakt. Sani, de Masabe. Bogu, die flessen voor Bogu, Black Cat, werden daar gemaakt. Wat is er gebeurd tijdens Venetiaan? Na Venetiaan toch? De maatregelen van Venetiaan is para-industrie kapot gegaan toch? Dus laat men even stil blijven. We hadden toch een tandenstokerfabriek. Ja. We hadden toch een matrassenfabriek. Ja. We hadden toch zoveel in het land. Ja. En 3/4 van die dingen die kapot zijn. Surland is nu kapot toch? Hoe komt het dat Surland kapot is? Via Peter. Om G1 Cital toch, want G1 Cital haalde altijd 2 zetels daar zo op Yarikaba toch? Omdat de man bij Broko G1 Cital, dat de man Broko, Sani, Fasane Baka, Surland. Sa de man doen naar SLM. Omdat we hem af de wan bias Sani, dat de man vernietigen. Nu willen ze alle staatsbedrijven zogenaamd afvoeren. Toch? Je vernietigt dat ding. Toen Chan overnam van Boudersel, was de schuld van de SLM ongeveer $30 miljoen. De SLM had 4 vliegtuigen. 1 voor de Mid-Atlantische route en 3 voor de regio. Ja? Vandaag de dag is die schuld bijna 80 miljoen. En ze hebben niet eens 1 vliegtuig. Ze moeten leasen. Ja? Is dat ontwikkeling? Ja? Hoeveel scholen, hoeveel kinderen krijgen nu geen scholing? Is dat ontwikkeling? Ja? Ik bedoel van, hoeveel verpleegkundigen, hoeveel doktoren, artsen zijn weggegaan? Kijk hoe de ziekenhuizen eruit zien. Ja? Kijk hoe onze gezondheidszorg is. Is dat ontwikkeling? Ja? Kijk hoe de veiligheid er is. Is dat ontwikkeling? Dan kom je 4-5 maanden voor de verkiezing. Dan ga je zogenaamd 150 politieauto's. En dan ga je 15 ambulances. En dan ga je dat je ziet wat je ziet. Nee toch? Luister, je had het toch al lang moeten weten. Kom je nu pas tot ontdekken dat amoxie niet goed is. En 4,5 jaar lang heb je verdedigd. En nu pas zie je dat amoxie niet goed is. Zeg gewoon toch, dat je onderminister wil met politiële zaken daar zo. Zodat je het in je hand kan hebben. Toch? Zeg dat, dan weten we het toch. Dat je dat wil. Toch? Zeg dat. President Brunswick heeft gezegd, hij wil nu iemand hebben toch, die de leerlingen gaat leren dat de broertje een jongen is. En hij heeft hij niet gezet als onderminister. Klaar. Dat is het. Zeg gewoon dat je dat wilt toch. Ik bedoel van, en dan nou dat je kan poten man pot dat op binnenlandse zaken. Toch? En dat alle soort sansa go, dan we weer aan jas jammer. Toch? Als je BT gevolgd hebt van Limbo. Toch? Ik mevrouw Roos en toch Albert Ramdien op zijn plaats gezet. Dus nou, al deze gasten die zo hebben gehandeld tegenover Boudersel. Boudersel heeft jullie allemaal gemaakt. En heeft zijn hand boven jullie allemaal gezet. Maar onthoud één ding. Hij is naar een andere dimensie. Hij is er niet meer om zijn hand boven je hoofd te zetten straks. Hij is er niet meer. En hij gaat ook niet meer kunnen zeggen, rust, liba sani, liba man. Laten we het aan. Hij is er niet meer hoor. Hij is er niet meer. Dus bid God. Ja, inderdaad, bid God. God helpt Suriname zeker. Meneer Mike, dus het was een leuke conversatie. Maar helaas zijn we aan het eind. Ja, maar ja, Bari moest stappen nog. Dus dat. Nee, maar natuurlijk dankjewel voor die tijd dat u vrijgemaakt. Maar ik wil een laatste ding. Ja, zeker. Een laatste ding. En mensen nemen dat mee. Toch? De mataki. Adede voor Bouta DC. Walosma noma. Adede voor Bouta DC. Walosma noma verstaan. Maar onu ching. Oleri voor abuku. Voor Bouta en Libi. En dat de lusatai. Voor de yeye praxeri nanga akondre. En dos 3
Toch? Fu feti de wang sabe potunu na katibo en sabe wa bedrigi wi. En dan gaat dati de chifu wi o yepi wi fu chara kore kwai. Neem jullie dat mee, toch? In denken, in filosofie. Toch? En ik wens jullie een prettige dag verder. Toch? En God bless you all. Dankjewel en kijkers, dat was de heer Mike Nerkus. Ik ben Krishna Lakpat van Kulturu TV en ik wens u een fijne kijkplezier. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In Meati, Srana. Blijf Suriname, misa fetigi mama strana. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, no hoor not lo, tambri binu srefi. Una de westrana man. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In Meati, Srana.